Goedemiddag. Goedemiddag. Wat is dit? Oh, het Bart Smit dikke cadeauboek. Ja, de strijkboutjes en de stofzuigertjes aangeprezen met zo goed zijn als mama, dat wil je ook. Ja, daar hebben we een hele hoop klachten over gehoord. Ja, maar dat is te dol bevestigend, hè? Dit is fucking briljant. Pardon? Hier. Ribbert Marvelij van Speel Beter BV. Speel Beter? Oh, ik ken uw firma niet. Nee, dat is pijnlijk duidelijk. Wat een oude kralenbende. Met alle respect natuurlijk. Ja, wij gaan nou helemaal uit van natuurlijke materialen. Hè? Hout, kurk, jute en nog meer hout eigenlijk. Rijskrekker, foevelevoe. Even een woord van advies. Daar zitten kinderen niet op te wachten. Die willen hard, die willen rauw, die willen realistisch, die willen plastic, die willen kunststof, die willen weekmakers. Zo ziet de echte wereld eruit. Dus dat is pas eerlijk. En u verkoopt? Toys for boys, tricks for chicks en hits for kids met een set. Hier is onze allernieuwste catalogus. We bladeren er maar even doorheen. Maar wel een oogklap teruggeven, hè? Het is mijn laatste tablet. Tuurlijk. Ik weet zeker, als u eenmaal gezien hebt wat wij allemaal in de aanbieding hebben, dan wil u niks anders meer. Dit is bijvoorbeeld My Little Pony Platter. Dat is eigenlijk pas deze zomer echt op de markt gekomen, maar nu al een hit. Komt compleet met dikke chick en lelijke legging. Ja, ik vind het wat cru. Het is realistisch, het is street, het is gritty. En het verkoopt. Kijk naar Grand Theft Auto. Nou, liever niet. Heeft u geen leuke popjes? Popjes van duurzame badstof of ecolinen of zo? Ja, we hebben bijvoorbeeld de cyberbully Barbie. Helemaal van u. Die heeft een website met tips hoe je klasgenootjes kunt bashen. Je kunt ervoor vinden wat je wilt, maar het leeft wel. En ze heeft ook een vriendje, de kopschopper Ken. Die komt in een setje van 4. Maar er zit altijd één slachtofferpopje bij dat je zo vaak kapot kunt maken als je wilt. Hoe relevant is dat? Jemig, wat heftig. En ouderwetse bordspellen? Ja, dat hebben we ook. Dat is bijvoorbeeld de vechtscheiding van Ravensburger. Een gezin valt uit elkaar, dan kun je bijvoorbeeld een therapiekaart trekken. Ga langs jeugdzorg, betaal extra alimentatie en tref een omgangsregeling. En hoe langer je het speelt, hoe ongezelliger het wordt. Een topspel voor het hele of het halve gezin. Oh, je heeft gelukkig ook dokter Bibber, zie ja, je. Ja, dokter Badder. Dokter Badder Bibber. Is elektronisch, speelt de Sensation White muziek. En elke keer als je iets bij hem uitprobeert, dan geeft hij een schok. Zoek het losliggende voetje. Ja, nee, ik geloof niet. Niet dat wij nog heel veel verder hoeven te praten. Ik heb het idee dat er wel een deal komt. Ik voel wel een klik. Nog best iets van te maken, deze zaak. Furby? Ik weet waar je woont, pannenkoek. Nieuwstraat 5, 6621 ZX Dreumel. Wat? Je vrouw heet Sandra en heb een kop als een aanbeeld. Jij ketsert bij van nummer 12, die blonde snor met die prammen. Wat is dit? Dat is de fuck-off Furby. Met Bluetooth, voor echt realisme. Als je dan niet heel snel opzout, staat alles op Facebook, Tumblr en Twitter. In 5, 4, fuck-off.